kagiisi meri mai bro sinza not dan person maki mas me tuk de level au sinza because why si entertainment man sinza suka tas mensa sa anak trek sinza padi as aire masuk ke itu wat saya het fati sinza padi ya skal nog tam person of fati man si sinza so no meditate ya bro masih man aire is minta kan het week ya sinza kan Spasnas me bro. Swag. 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 Mijn meditation is te diep in zijn gebied. Zij raken bang, want zij denkt zij het gebied. Ik heb best visie aan missen, je gaat nou schiet. Ze 7, 9, 4, 5 kings op de hit. Als die zomaar verpiet ja van het triet. En zij liefde die kijken, gaan moet ze wit. Als groen liefde en ik kom voor jou gefriet. En zij het bos nog steeds, ik gaat aan de liefde in. Swag. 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 Amele ringsbakjes bedrijf zij dan om. En zij bezinnen, en zij niet blind om. Krijg je een pakje en dan krijg je voor je gom. Of voor hij niks in die droom. Zie jij, zat supreme met Uzi zat wie om. Zo recipe, zelf weten wat er komt. Ik ben niet deed en ze komt met business ka. Dus die bewee wat jullie fucking music maakt. Swag. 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 Ik vind ze squad en ze hoe me heel die dope. Just remember ik is peace voor je kop. En amma wint ze ik nog binnen bij haar shop. Ze zet je dik zo loop je bot. Swag. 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 Ja, kagiisi meri mai bro sinza not dan person maki mas me tuk de level au sinza because why si entertainment man sinza suka tas mensa sa anak trek sinza padi as aire masuk ke itu wat saya